Niet? Nee, ik ga. Oh, ik moet tekenen. Ja, ik heb al getekend. Registrering en dan komt het. Gezellige avond. We gaan staan bij de startavond. Straks kunt u uiteraard weer naar de cocktailbar. Maar ik wil u wel vragen zodat wij kunnen starten. Welkom. Geachte vertegenwoordigers van de DNA, geachte docenten, geachte studenten, vertegenwoordigers van de pers, genodigden. Namens het bestuur van AdeKUS Alumni Associatie heet ik u allen van harte welkom op deze ADEC, reünie, knowledge sharing, network sharing en cocktailavond. Mijn naam is Jullie Morgen, allemaal proud alumni. Deze avond behoort tot een van de fundraisingsactiviteiten in het kader van 50 jaar Anton, de Universiteit van Suriname. Doelen van deze reunie gaat om reconnecten. Reconnecten met de studenten, met de studiegenoten. Draagvlak creëren voor de visie. Kennis als motor voor ontwikkeling. De verbinding tussen die samenleving en aarde, dat we dat gaan versterken. En vooral ook op een gezellige manier netwerken. Want daarvoor bent u hier. En u staat allemaal helemaal achter en daar in uw hoek. Maar de bedoeling is dat wij vanavond in een ontspannen sfeer gaan praten over the future of AdeKUS. Laat me het programma van vandaag aan u voorhouden. We hebben de welcome speech van de voorzitter van AdeKUS. Gevolgd door een presentatie van het strategisch plan van de Alumni, AdeKUS Alumni Associatie. Daarna hebben we een keynote speaker, The Secret of Digital Transformation. Dan een open podium. Dat betekent dat u gewoon vrij met ons gaat praten over de future en over digital transformation. Als dat toepasbaar is in Suriname. Tegenwoordig van de DNA, welkom. En dan gaan we
cocktail, want uiteindelijk zijn we daarvoor ook hier gekomen. Aan het eind van de tafel daar, dat is links van me, achterin, kun je later foto's maken. Rechts van mij, achterin in die hoek, daar is er merchandise. En vanavond kunt u aan het eind van de avond gaan we cocktailen. Mag ik uitnodigen? De voorzitter van AdeK, professor Dr. Jack Menke. En ik dacht, ik ga even naar zijn curriculum kijken. En toen dacht ik van nee, we gaan het niet doorgeven vandaag. Ik begon alleen maar te tellen. Die papers die deze man heeft geschreven. En ik ben gestopt bij 100 papers. Zo een researcher in hart en nieren. Dames en heren, de voorzitter van de Anton Universiteit van Suriname, professor Jack Menke. Ja, dames en heren, leden van de Nationale Assemblée, vicevoorzitter de BOVA, oud-docenten, oud-studenten, huidige studenten, docenten, tappers, genodigden, mag ik u van harte welkom heten op dit mooie initiatief van een hele jonge groep, subcommissie van de AdeKUS jubileumviering 50 jaar Anton Universiteit van Suriname. De Anton Universiteit zal op 1 november van dit jaar 50 jaar bestaan. En vandaag doen we met deze reünie een eerste belangrijke aftrap in het traject van de jubileumviering van onze universiteit. Met deze reünie wordt ook een grote stap gezet in de richting van het oprichten van wat wordt genoemd door de subcommissie A3. Dat is geen wiskunde, maar het is AdeKUS Alumni Associatie. Tijdens de 50ste verjaardag van onze universiteit. En die oprichting is gepland op 1 november 2018. Het is goed als ik u toch even meeneem naar een klein stukje geschiedenis. Toen de universiteit werd opgericht, was het logo een uil. U weet, uil is het symbool van de wijsheid in die oude Europese beschaving, Griekenland. En het logo werd begin van de 80er jaren met de verandering van de naam van Universiteit van Suriname, want zo heette de universiteit toen het werd opgericht op 1 november 1968. En de naam werd veranderd in de Anton Universiteit van Suriname. En daarmee veranderde ook het logo. Heel veel mensen weten dat niet, met het hoofd van Anton de Kom. En het is heel moeilijk om die brieven nog te vinden met het brievenhoofd van Anton de Kom. Maar op een bepaald moment werd door het universiteitsbestuur in de 80er jaren ook dat logo vervangen door die 3 figuren die u nu ziet op alle brievenhoofden, diploma's van de faculteiten, scripties, banners. U ziet dan 3 figuren, 3 poppetjes, die de handen eigenlijk in elkaar slaan, iets ondersteunen. En dat symboliseert de 3 geledingen van de Anton Universiteit. De tappers, de studenten en de wetenschappers. Laten we samen teruggaan naar het moment van de oprichting van de universiteit. Voor degenen die dat niet weten, of wie weet waar de universiteit is opgericht, waar de proclamatie plaatsgevonden. Niemand? Grandma Osso? Ja? Nee. Theaterstaat. Ja, je was warm. Theaterstaat. En voor degenen die hier
onder de hoeveel 35 zijn en nooit in theaterstar zijn geweest. Net zoals Emmanuel Scheek. Weet je of? Oh, wel geweest, oké. Nou, theaterstar was het populairste theater was van een legendarische ondernemer, meneer Emile de la Fuente. En daar is de universiteit opgericht als Universiteit van Suriname op 1 november 1968. Waar nu staat Prinses Casino, Prinses Casino. En na deze plechtige oprichting is de geboortedag van 1 november inderdaad bijna altijd gevierd in de hervormde kerk, de centrumkerk aan het Kerkplein. En een verrassing dit jaar, laten we dat direct vertellen, de 50ste Dies Natalis, geboortedag, zal voor het eerst worden gevierd, wie weet het, op de universiteitscampus. Op de campus van de Anton de Universiteit. Een heel gewaagde, maar ook heel belangrijke stap om het op locatie te doen. Bij de opening van de universiteit werd de keynote gedaan door Rudolf van Lier, ook Zwijlen. Die was hoogleraar aan de Universiteit van Wageningen, Universiteit van Leiden, bekend om zijn historisch boekwerk Frontier Society, Samenleving in het Grensgebied, gepubliceerd in 1949. En de titel van zijn reden was Universiteit en Maatschappij in het perspectief der ontwikkeling. En daarna begon de Universiteit van Suriname te draaien. Met de juridische faculteit. Vervolgens werd er opgericht de faculteit der medische wetenschappen, de faculteit der sociaal-economische wetenschappen, de faculteit der natuurtechnische wetenschappen, tegenwoordig de technologische faculteit, en de faculteit der technische wetenschappen. Vandaag, bijna 50 jaar later, hebben we met de recent opgerichte faculteit der humaniora en de faculteit der wiskundige en natuurkundige wetenschappen in totaal 6 faculteiten met meer dan 25 studierichtingen. Naast de faculteiten zijn er 11 instituten die zich sterk richten op wetenschappelijk onderzoek. En vandaag telt onze universiteit 47 opleidingen, 21 bachelors en 8 plus 18, dat is 26 masteropleidingen, waarvan een deel incidenteel. De Anton de Kom Universiteit is met ongeveer 4000 studenten en bijna 1000 werknemers, dus zeg ongeveer 5000 hoofden, eigenlijk de grootste organisatie van Suriname. We zijn inderdaad de grootste. Vroeger was het de Suralco. De Suralco had in hoogtijdagen, dacht ik, zo'n 7000 koppen, 7000 werknemers en stafleden. Vandaag de dag, als je de studenten, de tappers, de wetenschappers bij elkaar optelt, zitten we op ongeveer 5000. De grootste, maar ook een van de meest complexe organisaties in dit land. Er zijn hier een heleboel afgestudeerden. Laat me toch even een woord zeggen over deze belangrijke groep. En dan ga ik ook iets onthullen. De Anton de Kom Universiteit van Suriname heeft 3 pilaren: onderzoek, onderwijs en dienstverlening. In de afgelopen bijna 50 jaar heeft onze universiteit hoeveel afgestudeerden geleverd? Wie heeft een idee? Vincent was vandaag in de branding en hij zei duizenden. En hij zei ook, we gaan het laten onderzoeken. Wel Vincent, kent wil, ik heb de voorlopige data gehad. Er zijn meer dan 6300 personen afgestudeerd aan de Anton de Kom Universiteit van Suriname. Deze afgestudeerden met een doctoraal, een master of een bachelors en zelfs een licentiaatsdiploma voor degenen die dat niet weten. Licentiaat werd vroeger gegeven aan de vroegere natuurtechnische en de technische faculteit.
En ook aan de juridische faculteit, dacht ik, had je het licentiaatsdiploma. Deze afgestudeerden hebben allemaal in vrijwel alle sectoren van onze samenleving, particulier bedrijfsleven, de overheidssector, civil society, maar ook eigen ondernemingen, hun sporen verdiend en velen bekleden nu een belangrijke positie in de Surinaamse samenleving. De studenten van vandaag vormen samen met de afgestudeerden het meest zichtbare product van onze universiteit. En met deze reünie en de op te richten AdeKUS Alumni Associatie, A3, wordt inderdaad midden in de roos geschoten. Deze activiteit is bedoeld voor oud-studenten, docenten, huidige studenten, staf, technisch-administratief personeel van de AdeKUS, maar ook voor buitenstaanders die de universiteit een warm hart toedragen en ook zouden willen ondersteunen op weg naar haar 50-jarig bestaan op 1 november van dit jaar. In een digitaal opgezet databestand van de AdeKUS alumni zijn via een online registratieformulier reeds meer dan 550 afgestudeerden geregistreerd. En de AdeKUS Alumni Associatie die moet zeker uitgroeien tot een duurzaam platform voor en door AdeKUS afgestudeerden. De reünie moet naast het werven van fondsen, wat al voor een belangrijk deel is gedaan gezien uw hele goede opkomst, die moet een brug slaan tussen de universiteit en de samenleving. Via de vele afgestudeerden die in vrijwel alle sectoren van onze samenleving werkzaam zijn. Laten we tenslotte nog even stilstaan bij kennis als motor van ontwikkeling. U heeft het misschien de laatste dagen vaker gehoord. Ik zag Sabine en Vincent in een programma van To The Point, Apinti, afgelopen woensdag. En toen is het heel duidelijk uitgelegd. Dus gaat u maar allemaal even naar YouTube en dan kan u eigenlijk een prachtige uitzending zien waarin dit idee is verkocht. Onder het motto Kennis als motor van ontwikkeling wil de AdeKUS Alumni Associatie de nadruk leggen op een diepgaande evaluatie van de afgelopen 50 jaar. Maar belangrijker nog, ze wil vooral vooruitblikken om de komende 50 jaar planmatig de Anton Universiteit en dienstbaar, maar ook herkenbaar te maken via de speerpunten culturele diversiteit, biodiversiteit en duurzame lokale productie. Daarbij mikt deze organisatie op partnerschappen met instituten binnen het bedrijfsleven, de overheid en het maatschappelijk middenveld. Ik wil aan het eind van mijn verhaal vandaag de commissie jubileumviering en in het bijzonder de subcommissie Fundraising en mobilisatie en de subcommissie communicatie en imago van harte bedanken voor het zware werk en ook het moeilijke werk dat ze hebben verzet om deze reünie vandaag mogelijk te maken. Ik wil van hieruit ook de afgestudeerden van de Anton de Kom Universiteit en degenen die in het buitenland zitten oproepen om dit mooie initiatief met noeste arbeid, maar ook moreel en ook financieel te blijven ondersteunen. Met deze steun van alle krachten binnen het bedrijfsleven, de overheid, het maatschappelijk middenveld, het eigen kleine ondernemingen, moeten we een solide fundament kunnen leggen voor de AdeKUS Alumni Associatie. En met het uitbouwen van deze associatie kunnen politici, beleidsdeskundigen, academici, consultants, ondernemers, kunnen we niet maken tot gelovigen, maar ook tot medestanders van het motto kennis als motor van ontwikkeling. En hiermee kunnen we de lang verwachte brug slaan, maar ook een nieuwe weg inslaan voor het verwezenlijken van een duurzame en een gezonde Surinaamse samenleving. Ik dank u.
Zo galant, hè? Kennis als motor voor ontwikkeling. Er 6000 mensen zijn afgestudeerd, meer dan 6000 mensen. Het moet beter gaan in het land, hoor. Ja, het moet beter gaan in het land. Dus laten we ons inzetten, mensen, om werkelijk te zijn waar wij nu zijn en dat we die bijdrage leveren. En dat we echt kunnen zeggen, we are a proud alumni. En we are proud Anton de Universiteitsstudenten. Dat we die bijdrage zullen leveren aan de ontwikkeling van het land. En hebben we nog iemand die hele goede bijdrage heeft geleverd. En je ziet aan leeftijd is slaan, dus ik moet mijn bril erbij halen. Steven McAndrew. Hij is sociologie gestudeerd op AdeKUS. En Poverty Reduction and Development Management op de University in Birmingham in de UK heeft hij dan gedaan. Maar hij is voorzitter geweest van de studentencommissie van de faculteit der maatschappijwetenschappen. En ik heb een hele hoop verhalen daaromheen ook nog gehoord. En die gaan we vanavond niet vertellen. In de break gaan we daarover praten. Want dat waren van die heren die op een gegeven moment dingen dichtmaken, hè? Poorten enzovoort en op auto's gaan staan. Dat waren de AdeKUS van toen. En hij heeft recentelijk is hij part-time docent sociale ontwikkeling geweest op AdeKUS. En hij is thans lid van de werkveldadviesraad sociologie. En in het dagelijks leven is hij directeur van de Vereniging Surinaams Bedrijfsleven. Hij vertegenwoordigt het bedrijfsleven in diverse organen en organisaties, waaronder het onafhankelijk kiesbureau van Suriname OKB, het Surinaams Business Forum, het Polytechnisch College en Steven is mede-initiatiefnemer geweest van de oprichting van de Alliantie voor Decent Work van personen met een beperking op 27 februari jongsleden. Het zijn mensen die een bijdrage leveren aan de samenleving. Heer McAndrew, mag ik je uitnodigen? Dankjewel, Masters of Ceremony. Ik ben voorzitter van de DNA, voorzitter van het bestuur van de Universiteit van Suriname. In de zaal zie ik onze voormalige VP, de heer Robert Amarali. Ik zie de directeur van het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. Overige DNA-leden, wetenschappelijk personeel van de universiteit, tappers, studenten, alumni, goedenavond. Ik wil allereerst de commissie en het bestuur bedanken voor de gelegenheid geboden aan het oprichtingsbestuur van de AdeKUS Alumni Associatie om vanavond toch wel even een korte presentatie te houden. Ik zal in het kort meegaan. We zijn hier in het kader van het 50-jarig bestaan van de universiteit. Inhoud van mijn presentatie van vanavond. AdeKUS 50 jaar, AdeKUS Alumni, de huidige situatie. De gewenste situatie zal ik ook belichten. Ons even op korte termijn hoe we dit zullen trachten te bewerkstelligen. Missie en visie A3, strategie en kernwaarde A3. Wel, professor Menke heeft het al aangegeven dat op 1 november 2018 de universiteit 50 jaar zal bestaan. De Anton de Universiteit is nog steeds de eerste en enigste publieke universiteit in Suriname. We weten dat er andere instituten zijn die ook wetenschappelijke opleidingen aanbieden, maar AdeKUS is de enigste publieke universiteit. Heel wat mijlpalen hebben zich in de afgelopen 50 jaar voorgedaan en professor Menke zei al, inclusief heel wat persoonlijke mijlpalen, omdat we ongeveer iets van 60.000 plus afgestudeerden hebben. De Alumni Associatie ondersteunt volledig het thema waar is gekozen voor het 50-jarig bestaan, namelijk kennis als motor voor ontwikkeling. Dat is een absolute noodzaak in Suriname, want zoals eerder aangegeven,
We zijn een land in ontwikkeling en we hebben de kennis nodig van ieder om een bijdrage te leveren op onze manier aan de verdere ontwikkeling van Suriname. Wat is de situatie voor wat betreft de AdeKUS Alumni op dit moment? Helaas is er in de afgelopen 50 jaar geen alumni-associatie opgericht. Dus er is een gebrek daaraan geconstateerd. Er is ook geconstateerd, dat alumni in principe weinig contact hebben met de Anton Universiteit, maar ook met peers. Uiteraard heb je vrienden die je vaker tegenkomt, die ook op ADEC zijn geweest, maar discussies voeren, etc. van een wetenschappelijke aard, dat vindt in zeer geringe mate plaats. Er wordt ook weinig wetenschappelijk onderzoek verricht en er zijn ook weinig wetenschappelijke publicaties. Uiteraard, en Sherida had er net een voorbeeld van professor Menke met meer dan 100 zoveel publicaties. Er wordt uiteraard wel wetenschappelijk onderzoek verricht en er zijn uiteraard wel publicaties, maar ik denk dat er toch wel een grotere bekendheid gegeven moet worden aan het werk dat geschiet op de Anton Universiteit. Er is een zwakke participatie geconstateerd voor wat betreft ontwikkelings- en maatschappelijk relevante vraagstukken, welke gedegen wetenschappelijke data en informatie vereisen. En dat is ook iets waarin alumni toch wel een zekere mate van bijdrage kunnen leveren. Wat is voor ons de gewenste situatie? Uiteraard willen we een actieve alumni-associatie die kennis als motor van ontwikkeling zal promoten, wetenschappelijk onderzoek en publicaties zal stimuleren, regelmatig kennisuitwikkelingsbijeenkomsten zal organiseren, evidence-based beleid zal promoten, evenals netwerken, en ook zullen we ons uiteraard bezighouden met de organisatie van sociale evenementen. Want ook dat kan een educatief karakter hebben. Ons streven op korte termijn is, we willen de AdeKUS Alumni Associatie A3 op 1 november aanstaande proclameren. Daarom gaan we in de komende periode werken aan de statuten en een huishoudelijk reglement. Want een van de vereisten die we hebben aangegeven is dat het een onafhankelijke en democratische vereniging moet worden. We willen nauwe banden ontwikkelen met het bestuur van AdeKUS en de diverse faculteiten. Maar we willen ook uiteraard banden ontwikkelen met andere relevante stakeholders. Professor Menke noemde bedrijfsleven, civil society, buitenlandse universiteiten, noem maar op. Ons streven is erop gericht om een platform tot stand te brengen voor kennisuitwisseling. Daar gaat het in principe om. We willen daadwerkelijk een brug slaan tussen de universiteit en de maatschappij. En daarvoor is dan kennisuitwisseling onontbeerlijk. Verder gaan we werken aan de ontwikkeling van een strategisch plan 2018-2023. In eerste instantie dachten we aan 2018-2020, maar 2020 is zo'n beladen jaar. Er ook verkiezingen zullen plaatsvinden en we willen de alumni-associatie zeker niet associëren met het gedoe rondom de verkiezingen. Dus daarom hebben we gezegd, we gaan voor 5 jaar van 2018 naar 2023. Hoe willen we dat bewerkstelligen? Er is een voorlopig oprichtingsbestuur van A3 in het leven geroepen, die naast mijn persoon bestaat uit de volgende personen: Vincent Kenswil, Marina Bersawi. Wat is Vincent? Vincent, als je even naar voren staat, dat mensen te zien. Wel, iedereen schijnt Vincent wel te kennen. Vincent, Marina Bersawi, is Felicia er? Felicia Felicia. Daar. Als je ook even naar voren komt. Dit is het oprichtingsbestuur van A3. En we worden
heel erg ondersteunt. We worden ondersteund door Sabine de Vries, Helmut Geesjes en Hakim Lang Mohammed. En Hakim is nog een student, maar hij ondersteunt de alumni al. Dus dat is toch wel heel bijzonder. Dus ook voor Sabine. Hakim, waar ben je? Oh, hij werkt. Hakim is een harde werker. Maar Sabine staat daar, dus ook voor haar vraag ik een applaus van. Oké. We hebben al gewerkt aan de missie en visie van A3. Missie in het kort. We willen een AdeKUS Alumni Associatie, welke een platform biedt voor alumni en het slaan van een brug tussen wetenschap en samenleving stimuleert door het promoten van het transleren van academische kennis in de Surinaamse samenleving. Onze visie is als volgt. We willen dat de AdeKUS Alumni Associatie een toonaangevende organisatie van alumni wordt en daadwerkelijk bijdraagt aan de ontwikkeling van Suriname in nauwe samenwerking met wetenschappers, studenten en andere partners. Voor wat betreft de strategie, we zullen werken aan de eenheid van alumni en het stimuleren van kennis en ontwikkeling in Suriname door het organiseren van diverse evenementen en het promoten van lifelong learning, evidence-based onderzoek en kennisoverdracht in samenwerking met nationale en internationale partners. En u ziet dat als kernwaarde hebben we het thema van 50 jaar bestaan geadopteerd, namelijk kennis als motor van ontwikkeling. Dit is absoluut noodzakelijk voor Suriname op dit moment, dus we gaan inderdaad proberen kennis als motor van ontwikkeling te stimuleren. We hopen met de A3 u een onafhankelijk platform aan te bieden waarbij we heel openhartig kunnen discussiëren over allerlei zaken, de wetenschap betreffende, maatschappelijk relevante ontwikkeling betreffende, zodat we toch wel de nodige oplossingen of suggesties kunnen op de proppen kunnen komen en daadwerkelijk een bijdrage kunnen leveren aan de ontwikkeling van Suriname. Ik denk dat het was Anton de Kom, als ik het goed heb, die zei dat geen enkel volk zal tot volle wasdom komen die erfelijk belast is met een minderwaardigheidscomplex. En ik denk dat kennis toch wel een van de manieren is om minderwaardigheidscomplexen tot het verleden te laten behoren. Dus ik vraag u, alle alumni, laten we samenwerken om Suriname verder te ontwikkelen. Voor deze generatie, maar ook volgende generaties. Maar we gaan uiteraard streven naar duurzame ontwikkeling in Suriname. Ik dank u. Twee galante heren zijn. Super, hè? Die tekst is slecht. Kennis als motor voor ontwikkeling van het land. En kennis op alle niveaus. En die verbinding, AAA, meneer Zegt wil zeggen A tot de derde macht. Als je dat schrijft, jullie, dan moet je duidelijk praten, A tot de derde macht. Ik heb geen trauma hoor, ik ben blij met ze. Zo zijn er een paar docenten hier, Ramontage, Zeggen, Silos. U kent die docenten toch? Het is niet McDonald's, toch? Het zijn van die docenten die, toen je nog jong was, je bijna dacht dat ze je niet leuk vonden. Maar achteraf nu denk ik van nee, ik ben blij dat ze me begeleiden. Kritisch, goed dingen doordenken, evidence-based. Meneer Jack Minken kan je niet goed met een verhaal naar hem toe stappen. Zo gewoon. En in Brocco. Evidence-based. En ik ben blij dat die alumni er is, omdat wij daar met z'n allen aan zullen werken. Omdat dit van belang is voor de ontwikkeling van die totale samenleving. Dat we gewoon
praten. Meneer Winston's Ramon zou zeggen gebakken lucht. Maar dat wij ervoor zorgen dat wij een aantal dingen goed uitwerken en de strategie uitwerken van waar we naartoe willen gaan. En AAA laat dat zien. Dat zij een strategie uitwerken. This is where we go. En zo gaan we hem aanpakken. En dit zijn onze kernwaarden. Mooier dan dat kan het niet. Want AAA-team, als je er eenmaal bent, you need to walk the talk. Dan hebben we als volgende de keynote speaker. En dan gaan we straks nu mijn heer vragen om te helpen om deze tafel te verwerken. Met als thema The Secrets of Digital Transformation. Ze is nu aan de telefoon, dat ziet u hoe belangrijk de telefoon invloed op ons leven. Anushka Sinai, CEO van Spamakandra NV, founder en chair van Creative Talents Foundation, co-founder van Cloud Services NV en founder van 21Q NV en initiator van de Next Generation Women in ICT Movement. Anushka Sinai, die is CEO van Spamakandra en in Spamakandra zorgt zij ervoor, binnen Spamakandra, maar ook regional, wil zij ervoor zorgen dat ICT, en dan zorgt ze ervoor dat ICT en de creative industrie, dat die brug geslagen worden. Samen met partners in het Caribisch gebied wil zij ervoor zorgen dat vooral jong talent wordt versterkt. De focus is op human resource development en het creëren van duurzame digitale ondernemerschap-ecosysteem. Ze zal dat straks uitleggen, want ik vond het al heel moeilijk, digitale ondernemerschap-ecosysteem. Om dan die brug te slaan tussen business en educatie. Ze is een certified online marketeer en binnen Spamakandra werkt zij er hard aan om ICT en de creative industrie lokaal als internationaal te promoten. Dames en heren, Anushka Sinai. Belangrijk is. Voordat ik ga beginnen met spreken, wil ik eerst een selfie maken met jullie. Maar het komt er allemaal op. Dankjewel. Ik zei hem morgen online zien. Kom dit losgemaakt, ik wil het graag vasthouden. Ja, goedenavond. Ik sluit me voor protocol aan bij meneer McAndrew, want dat heeft hij helemaal compleet gedaan. Maar vanavond zijn we allemaal alumni, toch? Vanavond zijn we allemaal mensen die hebben gestudeerd aan de Universiteit en zijn we dus hier om te kijken hoe wij een bijdrage kunnen leveren aan wat de vereniging allemaal gaat doen. Mij is gevraagd om te praten over the secrets of digital transformation. En in principe ga ik proberen op die vraag een antwoord te geven. Nou, de smartphones onze leven zowat heel erg beïnvloed hebben, is geen geheim. De manier waarop we met elkaar communiceren, de manier waarop we zaken doen, de manier waarop we onze nieuwe vakantieplek uitkiezen, is allemaal heel erg digitaal en wordt sterk beïnvloed door wat we allemaal online lezen. Daar zie je dat er ook een belangrijke kans is en ook belangrijke redenen zijn waarom bedrijven eigenlijk verplicht wel of niet deze digitale transformatie moeten omarmen. Ik heb hier geprobeerd 10 redenen op te sommen. Ja, het is anno 2018, dus je kan er niet meer onderuit. Maar het geeft ook een belangrijke concurrentievoordeel voor jou als bedrijf. Want je kunt kosten besparen, je kunt dingen smarter doen, slimmer doen. En belangrijk nog, je verzamelt heel veel data over je klant. Data over waar je klant welke beslissingen neemt, welke overwegingen neemt de klant alvorens hij overgaat tot het aankopen van jouw product of het product van de concurrent of een soortgelijk product. Je kunt met name door middel van technologie heel veel weten over jouw klant. Ja, dat is dus eigenlijk wat digitale transformatie zo wat voor bedrijven teweeg brengt.
En als ik kijk naar de universiteit, ja, digitale transformatie wordt eigenlijk ondersteund door technologie. En er zijn eigenlijk maar 4 hoofdredenen waarom die digitale transformatie zo'n belangrijke plek inneemt en waarom we technologie nu zo belangrijk vinden. Is puur omdat het ons een concurrentievoordeel geeft en ook omdat het ons ervoor zorgt dat we beter toegespitst kunnen zijn op de behoeften van onze klanten. En dat we ook zuiniger of productiever kunnen zijn, zuiniger kunnen omgaan met onze resources en dat we productiever kunnen zijn. Als we kijken naar de universiteit, dan wil ik een tweeledig blik geven. Ik kijk naar de universiteit als een bedrijf met producten en klanten. En volgens mij zijn de producten onderwijs, onderzoek en dienstverlening. Onderwijs, onderzoek en dienstverlening. Dus als bedrijf kan de universiteit technologie toepassen, meegaan in de digitale transformatie en zich beter toespitsen op haar klant, de student. Maar ook beter toespitsen op haar interne klant, de medewerkers. Dus ja, een wervings- en selectieproces, monitoren voor studievoortgang, een cloud-based information system waarin je heel veel informatie vanuit elke locatie kan betreden, maar ook gewoon data kan verzamelen en daarop strategieën kan voortborduren wat je verder moet doen. Maar ook online learning opties. We hoeven niet allemaal fysiek op de universiteit aanwezig te zijn om de kennis tot ons te nemen. We kunnen ook via verschillende LMS'en, dat is een Learning Management System, dus een online platform waarop je kan leren, kun je dus ook gewoon een onderwijs of een studie volgen. Dat is als je kijkt naar de universiteit als bedrijf. Maar de universiteit is ook een belangrijke stakeholder, een key player, in het creëren van een ecosystem in een community. En omdat we het over de digitale transformatie hebben, wil ik het vooral gaan hebben over het creëren van een ecosystem voor digital entrepreneurship. Jullie heeft het net vertaald als digitaal ondernemerschap. Ik hou van om het in het Engels te zeggen, digital entrepreneurship, want we praten over de digitale transformatie. En wat we zien is dat er een grote gap is tussen wat er opgeleid wordt en wat bedrijven nodig hebben. Er is eigenlijk een tekort aan mensen met de skills die we nodig hebben om in die digitale transformatie het maximaal rendement te halen. De universiteit als belangrijke stakeholder in een ecosystem, wat haar rol is, dat wil ik uitleggen aan de hand van een model. Elke ecosystem, als je dat bestudeert, dan kan je naar een aantal elementen kijken. En deze 6 elementen die ik nu projecteer, zijn de 6 hoofdelementen en alles kan je zo wat terugbrengen naar deze 6 elementen. Policy, finance, culture, support, human capital en markets. zijn allemaal de hoofdelementen waaraan je werkt of waarnaar je kijkt als je een ecosystem bestudeert. Nu heb ik met de hulp van mijn netwerk in Suriname, Guyana, Trinidad, Turks en Caicos, St. Kitts en Nevis, Bahamas, St. Lucia en Curaçao hebben we een model samengesteld waarin je kan zien wat er op dit moment in de Caribbean speelt op het gebied van digital entrepreneurship en wat we allemaal nodig hebben om ervoor te gaan zorgen dat we een gezonde ecosystem kunnen creëren waar digitale technologie op een manier wordt ontwikkeld dat het ten goede komt van de samenleving. Of dat het ervoor kan gaan zorgen dat we onze economie kunnen diversificeren. Kijken we naar de universiteit, ja, dan zeggen we allemaal dat de universiteit een belangrijke rol speelt bij human capital. Want dat is uiteindelijk wat de universiteit als hoofdproduct aflevert, gekwalificeerd personeel. Personeel voor bedrijven, voor ondernemers, maar ook mensen die zelf ondernemer gaan zijn. En, sorry. Dit plaatje is een beetje color-coded, dus voor elke element is er in dezelfde kleur zijn er wat aanbevelingen of dingen die er moeten zijn. Kijk je naar de Educational Institute, dan verwacht je dat die eigenlijk ervoor zorgen dat er specifieke trainingen zijn, maar ook gewoon general degrees zijn. Dat er in ieder geval mensen worden opgeleid die goed aan de slag kunnen in een digitaal transformerende wereld en kunnen bijdragen aan het doormaken van de transformatie. We hebben skilled en unskilled mensen nodig, ja, serial entrepreneurs.
En je ziet dat er ook een belangrijke bijdrage wordt gevraagd van de universiteit in het support system. Want de universiteit levert natuurlijk ook services, er is een dienstverlening, marktonderzoek als een bedrijf, een start-up dat nieuw begint in de digitale wereld, als die wil weten wat er allemaal aan zeg maar, resources beschikbaar zijn, of wat is er allemaal dat speelt, hoe is een pestelanalyse van de community of van zijn bepaalde bedrijf. Dan heeft hij dus de support professions nodig, er is een infrastructuur nodig. En ook de societal norms, want de universiteit heeft een grote impact. Ik deed net even een berekening, meneer Menke zei 6300 mensen zijn er afgestudeerd van de universiteit. Er zijn 50 personen, 50 jaar al, dus ongeveer 126 personen per jaar. Als we even de brain drain in acht nemen en zeggen oké, een deel gaat weg en een deel blijft hier, hoeveel blijft er over? 49 hoor ik? Oké, 49. 49 per jaar. Wel, dat wil zeggen dat we tenminste 50 mensen per jaar hebben die intellectueel hooggeschoold zijn en die dus een belangrijke bijdrage kunnen leveren aan het creëren van een gezonde ecosysteem. En waarom is dat belangrijk? Omdat technologie toch wel heel ver in ons leven gepenetreerd is en ook een hele grote bijdrage levert aan hoe bedrijven nu functioneren. Wanneer bedrijven dus nu steeds zitten met een tekort aan skilled human forces, tekort aan gekwalificeerd personeel, dan kan deze ecosysteem niet goed doorgroeien. Maar het doorgroeien van een ecosysteem is wel heel belangrijk, of het ontwikkelen van een ecosysteem is wel heel belangrijk, omdat je daarmee kan gaan zorgen voor een diversificatie van de economie. Omdat je daarmee ervoor kan gaan zorgen dat we additionele inkomstenbronnen hebben en dat we ook gewoon digitaal onze diensten kunnen aanbieden aan de regio, maar ook aan de rest van de wereld. Kijken we naar wat dan de secret wordt voor deze 21st century en wat er allemaal moet gaan gebeuren, zie je dat de university eigenlijk gestoeld is op het opleveren van skilled human force, van mensen die eigenlijk digital savvy zijn, die dus echt gewoon de techniek kunnen omarmen en daarmee heel wat analyses kunnen maken en doelstellingen kunnen bereiken. En dat ze dus ook de 21st century skills hebben, dat ze kunnen bijdragen aan een groeiend ecosysteem. Want hoe meer de ecosysteem groeit, hoe beter je eigenlijk meer innovatie en entrepreneurship krijgt. En universiteiten zijn in de wereld al aan het transformeren naar hotbeds voor innovation en entrepreneurship. En dat is wat eigenlijk voor onze universiteit aan de orde is. Ik ben blij dat vandaag zoveel alumni hier aanwezig is. Want de boodschap is eigenlijk dat de universiteit heel nauw samen gaan werken met haar business community, met haar skilled human force, om daarmee ervoor te gaan zorgen dat wij eigenlijk ons als land kunnen gaan profileren en eigenlijk additionele inkomsten kunnen hebben of een ontwikkeling kunnen doormaken waarbij we meer inkomsten hebben en ook gewoon exporteren. Want dat is wat we kunnen doen met deze kennis. Wat doen wij zelf? Op 1 september, 3 september dan, starten we met onze Digital Talents Academy. Dat is een plek waar je werken, leren en culturele activiteiten op één plek krijgt. Waar jonge mensen opgeleid worden in de nieuwe beroepen. En dat doen we dus nu al en die wordt nu wat groter, gaan we groter uitpakken en kunnen we meer mensen trainen en de experience bieden. Zodat als ze klaar zijn met de opleiding, dat ze hun 3 jaar werkervaring ook meteen hebben wanneer ze bij een ander bedrijf aan de slag gaan. Dat is het voor ons. En om jullie ook mee te triggeren, om met ons mee te denken, heb ik deze slide met wat ideeën om het ecosysteem te supporten. Dit zijn kant-en-klare ideeën wat anyone van jullie gewoon kan pikken en aan kan gaan werken. En dan weet je dat je op die manier dus een bijdrage levert aan het creëren of het laten groeien van een gezonde ecosysteem waarbinnen wij als land verder kunnen ontwikkelen. Ik wil afscheid nemen met deze slide, maar eigenlijk moet ik nog wel deze slide laten zien. Dat is Collaborate with us. En dat is mijn nummer waarop je me een berichtje kan sturen. Als je met ons wil meewerken of samenwerken. Ik laat deze ideetjes voor jullie achter, zodat jullie best kunnen meewerken aan het creëren van een goede ecosysteem, een groeiende ecosysteem. Van harte bedankt voor jullie aandacht.
Zo, dus eerlijk gezegd dacht ik ecosystem. Je begrijpt waar ik ga dan. Ik denk direct toerisme. Digital ecosystem. My god, dit is helemaal nieuw. En bedenk dit. Ik ken nog docenten die, als we met onze calculator kwamen, zat de man net dan? Als we met onze calculator kwamen, kon dat niet. Want je moet eerst leren werken, gewoon uit het hoofd kunnen rekenen. Want als dat ding kapot gaat, die apparaat, dan hebben we een probleem. Dus je moet dat eerst kunnen doen. Wie kent die docenten? Ja, ik ben al een stuk ouder, dus ik ken die docenten wel. En imagine wat Anoushka vraagt. En wat Anoushka voorstelt. Een digital ecosystem. Anoushka, voor Suriname. Anton de Kom, Universiteit van Suriname. Ik wil je vragen om hier te komen. Terwijl ik die vraag stel. En die andere, er was nog een andere microfoon, die is al weg nog. Oh, die heeft het al meegenomen. Oh, oké. We gaan nu nog even een korte panel doen met Anoushka. En dan wil ik dan direct, zo meteen nodig ik dan, of nee, laten ze meteen komen. Stephen McAndrew nodig ik meteen uit. En dan hebben we meteen ook erbij, terwijl Anoushka over de vraag nadenkt, ADEC en ecosystem, digital, halen we het. Ja, dus wat moet ADEC doen? En we zijn al 50 jaar, dus je kan ADEC opdrachten geven. Wat moet ADEC doen om dit model van om dit model van ecosystem en educational system aan te passen? Is het te realiseren? Ja, we leven in exponential times. Wat we vroeger in 10 jaar deden, doen we nu in een jaar. Met de komst van de penetratie van digitale middelen met technologie zijn dingen nu veel sneller te realiseren. En of ADEC dit kan, ja zeker. De lancering van zo'n alumni-vereniging zegt ook wat. ADEC brengt nu eigenlijk al haar knowledge power, alle power die zij heeft nu naar binnen, om daarom te werken. Dus ja, ik denk dat dat zeker. Ik ben ervan overtuigd dat het gewoon te doen is. En wat denk je dat daarbij de grootste challenge zou zijn, de grootste uitdaging? Ik denk de awareness onder ons. Dat wij weten dat we dit kunnen, dat wij erkennen dat we dit kunnen en dat we gaan starten met doen in plaats van nadenken dat we eerst heel veel moeten praten en overleggen en kijken hoe, wat, waar. Er zijn al genoeg voorbeelden in de regio, in de rest van de wereld waar het gedaan wordt. In Suriname waar het gedaan wordt en we kunnen gewoon starten en we moeten samenwerken. Je zegt in Suriname, maar voordat je verder gaat wil ik nog die andere dame uitnodigen. En ik moet even kijken, zij werkt bij de Surinaamse Paspoortbank, die trouwens ook een van onze proud sponsors is. Tersa Vaschenburg Vaschodi Tessa. Maar hier is Tersa. Vaschenburg Vaschodi Kromo. In 2004 heeft ze bedrijfskunde gedaan op ADEC. En ze is momenteel verbonden aan de Grand Canyon University voor haar studie in IT Management. En in het dagelijks leven is ze werkzaam als ICT Manager binnen de Surinaamse Postvaartbank. Alright, Surinaamse Postvaartbank en digital. Ik heb nog steeds moeite om die naam goed uit te spreken. Digital entrepreneurship. Dat denk ik ook een stempel, toch? Ja. Over SPSP. Ik probeer even hier plaatjes hier bij elkaar te zetten, want het zit allemaal wel bij elkaar. Wat is trouwens jouw rol van financiële dienstverleners binnen deze transformatie? Wat zou je rol moeten zijn? Persoonlijk denk ik dat we eigenlijk net als wat Anoushka daarnet zei, moeten gewoon doen. Ja, de financiële dienstverlener, of de financiële dienstverleners, zouden eigenlijk die technologie gewoon te omarmen. Waardoor we dus nieuwe competenties ontwikkeld kunnen worden.
snellere besluitvorming genomen kunnen worden, innovatie. Maar waarschijnlijk gaan er dus ook huidige en bestaande businessmodellen aangepast moeten worden. De klant wordt steeds agressiever. Ze willen steeds, alles moet snel gaan. Dus ik denk dus dat financiële dienstverleners gewoon elk aspect van hun business moeten bekijken vanuit de ogen van de klant. En binnen dit alles hebben we ook een hele goede IT-infrastructuur nodig. En binnen SPSB zijn jullie al van start gegaan? Ja, groeien. Het Surinaamse Postbank, haar motto is groeien door samen. Dus ADEK erbij, iedereen erbij en groeien door samen. Anushka, voorbeelden. Zijn er voorbeelden internationaal? Ja, er zijn heel wat voorbeelden. Ik ga even losstappen van het feit dat bedrijven of banken ook mobile apps gebruiken. Dat is echt gewoon het gebruik van de technologie. Maar banken kijken ook nu naar een stukje fintech. We praten over finance en technology. En er is een hele sector ontstaan, wat heet de fintech sector. En binnen die sector wordt er gesproken over hoe je zonder echt geld toch kan betalen. En dat banken daarin transformeren van een organisatie die echt fysiek geld heeft, naar een organisatie die digitaal geld heeft. En ik praat niet alleen maar over bitcoins en ethereum, maar ook breder, als je naar de blockchain technology kijkt, breder, om financial technology toe te passen. Ik merk dat die zaal heel erg onrustig wordt en ze willen vragen stellen volgens mij. Maar we gaan eerst even nog aan Andrew de vraag stellen over... Anushka gaf aan dat er een rol voor AdeKUS is, voor de alumni. Heb je al plannen om mee te werken aan het ecosysteem? Digitale transformatie is een maatschappelijk vraagstuk. Ja. En zoals eerder aangegeven, A3 wil zich richten op ontwikkelings- en maatschappelijke vraagstukken. Dus we zullen zeker ook digitale transformatie meenemen. We zullen met relevante stakeholders, zoals het bestuur van de universiteit, het bedrijfsleven, NGO's, andere opleidingsinstituten, ook van gedachten wisselen. Hoe we samen kunnen werken digitaal ecosysteem. Het is noodzakelijk, dat wordt erkend. We moeten ook werken aan andere zaken om het toch mogelijk te maken voor ondernemers in die branche, zodat ze toch wel sneller bedrijven kunnen opzetten en dergelijke. Banken zullen inderdaad een rol spelen met het verschaffen van de financiën. Er zijn andere organisaties, de Kamer van Koophandel bijvoorbeeld, waar je gaat moeten registreren, want uiteraard we willen de digitale ondernemers, maar we hebben ze het liefst in de formele sector en niet in de informele sector. Dus dat zijn ook zaken die ter hand zullen moeten worden genomen om te komen tot een goed ecosysteem in Suriname. En voor ADEK zelf, zie je een rol voor ADEK specifiek? Ja, ik denk dat ADEK ook zich zal moeten richten op ICT-onderwijs, ICT-opleiding. Ik weet niet of ze nu al één is, op bachelorsniveau, op mastersniveau, omdat we toch wel ook het kader daar in de ICT-sector nodig hebben om ontwikkeling te brengen in Suriname. Ja, dankjewel. Anushka heeft nog punten, nog iets doorgegeven? Ja? Mag ik even iedereen zijn aandacht? De aandacht van iedereen? Ik sta hier vooraan en het voelt voor mij aan dat deze kant van de zaal veel zwaarder is dan deze kant. Dus op een of andere manier voel ik me een beetje uit balans. Als spreker is dat best storend. Dus wat ik jullie ga vragen nu, nog niet, wanneer ik 3 heb geteld, aan de count of 3, als ik 3 heb gezegd, dat alle mensen die aan deze kant van de zaal zijn, gaan naar de mensen die aan die kant zijn. En de mensen die aan die kant zijn, die komen naar deze kant. Deze ik gebruik je links en rechts, want als ik links zeg, zeg ik maar altijd, dit is die andere links. Maar goed, dus we gaan, de mensen van deze kant gaan nu naar die kant en die van die kant gaan naar deze kant. En in het midden gaan jullie elkaar ergens tegenkomen. En dan pak je iemand met wie je vanavond nog niet hebt gesproken. Let op, je pakt iemand met wie je vanavond nog niet hebt gesproken. En je vertelt aan die persoon 1 ICT-ding. 1 ICT-ding wat jij hebt meegemaakt of hebt gezien of van hebt gehoord. Waarvan jij vindt dat we dat in Suriname moeten gaan gebruiken.
Jullie gaan ook opstaan en meedoen, toch? Retorische vraag. Ja? Voor iedereen duidelijk? Wie doet niet mee? Iedereen doet mee. Oké, we zijn hier ook om te netwerken. Het is een reunie van mensen die hebben gestudeerd. Dus aan de kant of free, ga hier naar daar, van daar naar hier. Je komt elkaar tegen en je vertelt één ding. Wat je hebt gezien op het gebied van ICT, wat je wil in Suriname. Oké, 1. Let op, ga niet per ongeluk met opzet botsen tegen die persoon die je al lang leuk vindt. Ja? 1, 2, 3. Come on. Come on. Het is digital balans. Waarschijnlijk. Digital balans. Het ecosysteem zet je nu brengen in balans. Het ecosysteem. Je kruisbestuiving in het systeem. Nou, dat is een behoorlijke weg. Mijn vraag zou zijn, ik zou graag van de zaal, voordat wij overgaan wat verder mingelen, mag ik 3 vragen. Als u specifiek iets heeft, u heeft het net besproken, mag ik 3 vragen van u, 3 vragen uit de zaal, over dit onderwerp. Bijvoorbeeld, misschien wil de directeur van SBSW iets zeggen. Of mevrouw Christopher. Of meneer Braak. Mag ik u uitnodigen? Misschien wel. Er komt iemand met een microfoon. Want als niemand durft, gaan wij het woord te geven. Een vraag. Heeft u een specifieke vraag voor de groep? Of voor mevrouw Senaar over die digital ecosystem? Geen specifieke vraag. We bezig al met de opdracht die ja. De opdracht is conceptueel bouw. Ja. Als voorbeeldige persoon. En naast u, iemand waar in die omgeving een vraag? Ik heb een aangesloten verhaal. We hebben een leuk item gespannen binnen het vakgebied waar wij deze zijn bereikt. Ja. Misschien kun je iets zeggen. Ja. Mag ik u vragen naar voren te komen? Omdat er is een discussie ontstaan en vanuit een specifiek onderwerp is er hier een opmerking. Nou, ik zou daarbij Jasmine zeggen, wij hebben dus een opdracht gehad, dus over ICT.
wij hebben het gehad over digitaal positief. Misschien mogen we van de alumni's even wat aandacht. En dan mag je zo meteen naar de cocktailbar en dan kunnen we gezellig verder middelen. Laten we deze vraag nog eventjes aanhoren. Of opmerking. Wij hebben het over digitaal procederen, omdat waar we in Europa maar ook in het Caribisch gebied zien dat het ons gaat. En we blijven achter. We moeten meer als het gaat over de branche waarin wij actief zijn. De rechtspraak. We zien dus dat we in Suriname geleden achterlopen. En dat niet over per se Europa en Amerika, maar voor het Caribisch gebied. Waarbij dus zeg maar, dus in de schriftelijk vele middelen beschat plaatsvindt. En wat dat betreft zijn ze ook vele uitvoering van de winkel. Dat is uitvoering van de winkel. Waar zou Anushka hierop kunnen zeggen? Digitaal procederen, de richtlijn wetgeving is gelezen. En een van de elementen is natuurlijk niet dat voor policy law. En dat is waar we aan moeten werken. Dus er zullen daarvoor bepaalde wetten moeten worden aangenomen. Alvorens je de techniek kan gebruiken. Maar technisch zijn we wel zover. Dat gewoon. En gewoon eens een keer empowerment komen en enforcement komen vanuit de overheid. Dankjewel. Dus ondanks die hele toekomst hebben een paar mensen wel nagedacht over het onderwerp. Mooi toch? Nog één laatste vraag. En dan denk ik dat we het zo houden voor de avond. Zijn er nog opmerkingen hierover? De DNA-vertegenwoordiger. Als je iemand DNA-vertegenwoordiger bent en je valt op, bent een beetje groen geboren, dan gaan we u roepen. Heeft u over dit onderwerp iets aan te merken, op te merken? Dus ik denk dat wat Anushka teweeg heeft gebracht is tjoegoe. Toch? Maar daarin gaat er rust moeten komen, want inderdaad, die digital transformation zal dit van ons vergen. Weet je? Ja, maar uiteindelijk gaan we het moeten doen. Goedenavond. Ik groet ook iedereen goedenavond. Ik heb geluisterd naar de presentatie. Eén ding wat me direct opviel was wat je zei, een digital ecosystem. Want inderdaad de taal die wij praten, ecosystem is nature, is tourism. Maar we hebben denk ik met z'n velen hier iets wat bij geleerd. En ik denk dat je de druppelende hoenderen hebt gegooid. Dat we erop pakken. Dat de universiteit zonder meer daarvoor gaat en meegaat met de technologie, meegaat met de digitale mogelijkheden. Dus ik heb die vraag, ik heb een power voor jullie en power ook voor de AAA, dat we ervoor gaan. Wat dat moet betekenen dat we inderdaad die kennis tot de motor maken. Ja, power iedereen. Dank jullie. En voordat we formeel afsluiten, heeft de opmerking. Ja? En voordat alles dat u net heeft bediscussieerd en u heeft een tip, dat mag. Hier in de doos, suggesties. En hier uw bijdrage. Ik kan het niet nalaten om even de aandacht te vragen voor de maatschappelijke relevantie van IT en financiële dienstverlening. Ik heb me jarenlang sterk gemaakt voor financial inclusion en ik ben van mening dat de Surinaamse maatschappij daar een kampioen in is. En wat is de maatschappelijke relevantie? Door die IT te brengen naar de mens, breng je de hele Surinaamse samenleving in een formeel financieel systeem. En dat brengt ontwikkeling voor de mens, want daar gaan we voor, dus aan ontwikkeling. Maar het zal ook de informele sector terugbrengen. En wat de universiteit altijd heeft willen doen, is een brug slaan naar de samenleving. Ze staan niet apart van ons. Wat we doen
wetenschappers en studenten. En ik hoop dat ze in die samenleving zijn, dus die brug naar die samenleving. Ja, dat het niet alleen maar die 3 is, maar dat they do something for the community. Goed, we hebben 2 studenten hier die nog het een en ander aan u willen presenteren. Mag ik de panelleden Anushka, Tessa en Steven heel hartelijk dank zeggen. We zijn in die hoejoe, maar dat zal digital met ons brengen. Daarna gaan we allemaal netjes daarin doen. Mag ik jullie uitnodigen en dan geven jullie aan wie jullie zijn. Goedenavond iedereen. Mijn naam is en ik ben ook student aan de Anton Universiteit van Suriname en wel bij de studierichting geowetenschappen. Vandaag zijn we dus in de gelegenheid gesteld om het een en ander te vertellen over een organisatie die ook aangesloten is bij de student chapter, namelijk de SPE. De SPE staat dus voor de Society of Petroleum Engineers en die is dus ook aangesloten bij de Anton Universiteit van Suriname. De student chapter is een chapter speciaal voor studenten van de studierichting geowetenschappen en werktuigbouw. En wij houden ons dus bezig met verschillende trainingen, conferenties, workshops, om dus zodoende niet dat studenten alleen de technische kennis hebben, maar dus ook ervaren zijn op het sociaal gebied. Want tijdens conferenties komen we dus in contact met een heleboel industrie professionals. En wat ik dus wilde aanhalen is iets dat we dit jaar op internationaal niveau hebben kunnen halen. En dat is de Petro-competitie, waarover Shahid verder zal vertellen. Goedenavond, ik ben Shahid en ik ben student aan de Universiteit van Suriname van de studenten in werktuigbouw. Ik zal het nu hebben wat Petro-competitie is. Petro-competitie is eigenlijk een competitie dat elk jaar door een internationale organisatie SPE wordt georganiseerd. Dit jaar hebben wij namens de universiteit voor het eerst meegedaan aan de competitie. En hierbij zijn we in de top 5 gekomen. Dus we hebben de eerste keer meegedaan en zijn we direct in de top 5 gaan. Dus op de 5e plaats gereden. Helemaal nog. En dat was eigenlijk de kwalificatieronde van die binnen de regio. Want zo zijn er dan 6 regio's waarbij dan zulke kwalificatierondes worden gehouden van de competitie. De competitie houdt eigenlijk in dat je gewoon voor het podium zit en dat er dan quick firing questions aan je worden gesteld van petroleum engineering en mechanical engineering. Dus het zijn allemaal gerelateerde vragen die aan je worden gesteld en je moet dan als het ware weten wat het antwoord ervan is. En dan zoals je voor je antwoord geeft, krijg je dan punten en dan zo kan je met de hoeveelheid punten dan belanden in de plaats op dit moment. En de kwalificatie was gewoon op 27 juni in Trinidad. En daarom zijn we er nog 5 aan. Dus we hebben ons dan gekwalificeerd om mee te doen aan de finale dat op 24 september wordt gehouden in Dallas, Texas. Daar zijn de 5 landen, die 4 landen die zich hebben gekwalificeerd. Dat zijn Brazilië, Peru, Trinidad en Suriname, de 5e plaats. En op zo'n manier kunnen wij dan onszelf bewijzen. En we hebben ook bewezen als we in Trinidad dat wij de mogelijkheid hebben en dat we in staat zijn ons te bewijzen op het regionaal niveau. En zo krijgen we nu de kans om op het internationaal niveau te gaan bewijzen. Want het is een internationale competitie waarbij wij ons hebben bewezen. Hier zien wij de 32 landen internationaal die gaan meedoen aan de internationale competitie in Delft. Daar in rood zien jullie aan de universiteit dat wordt vertegenwoordigd door ons. Dus op zo'n manier krijgen we een exposure binnen op internationaal niveau dat wij aan de universiteit kunnen bieden. En dit is de eerste keer, dus natuurlijk willen wij dat wij dat elk jaar gaan zo'n competitie. Zodat wij hebben bewezen dat het mogelijk is voor ons. Dus we hebben gezien dat we onze studenten, dus dat we onszelf niet moeten onderschatten. Het is wel mogelijk en we zien dat het niveau van onze universiteit best daar is waar we goed zijn, want we hebben onszelf kunnen klassificeren.
En we zijn nu nog bezig met het zoeken van sponsoring om naar Dallas te gaan. En we hopen voor het beste. En we danken u voor uw aandacht. Zo, dankjewel. Je hebt nog een punt te zeggen? Ja? Hij is ook gevraagd om, als het ware, om met jullie te delen wat ik ervan vind van zo'n alumni dat is georganiseerd. Ja. Dus wat ik persoonlijk ervan vind, het is echt... Je vindt ons druk, dat is 1. Ja. Ja, 2. Ja, dus dat ook niet zo dat we elkaar... Precies, automatisch toch. Dus dat vind ik heel handig, zo is ook georganiseerd, want je kan dan netwerken. Ja. En dan zoeken we dan in contact met mensen die als wel ook in het bedrijfsleven zijn. Dus dat is een goede opportunity voor studenten, dan om met mensen in contact te treden. Ja. Die al in het bedrijfsleven zijn. Ja, dankjewel. Ja, heel hartelijk dank. Is ieder? Ader blijft produceren en ze worden alleen maar met de dag slimmer en slimmer. Wat we doen voor het toren, jullie moeten laten horen praten over meneer Zeggen, meneer Ramondashi, meneer Menke. Maar misschien heeft u ook zelf een oratorie van Ader die u wilt delen. Zijn er mensen in de zaal die iets willen delen over hun studententijd? Niet alles hoef je te delen, hè? Het gaat om datgene dat net oké is om te delen met derden. Of misschien mensen van nu. Zijn er mensen die iets willen delen? Een tory van Ader? Zodra ik met de microfoon kom, kijkt iedereen weg. Maar misschien heeft u een oude tory van Ader? Nee? Wie heeft een oude tory van Ader? Meneer Becker. Meneer Becker heeft een voorstel. Evidence-based dingen. Hij heeft onderzoek gedaan in de zaal. En hij heeft gezegd, weet je, de meeste mensen hebben aangegeven, omdat 75% van de mensen heeft aangegeven, dat u wat tijd nodig heeft om hierover na te denken. Een oude toren. Dus ik wil u uitnodigen en hiermee sluit ik dit deel van het formeel deel af. En dan wil ik u uitnodigen om naar de cocktailbar te gaan, uw drank te halen, hier een snack te pakken, daar een snack te pakken en gezellig mingelen. En dan gaan wij straks weer bij u komen wie een oude toren heeft van Ader. Of je er nou bent geweest of niet, of als je vrienden bent geweest van iemand van Ader, dan kunt u dat doen. Mag ik de DJ vragen om de mensen te begeleiden naar de cocktailbar en de snacks. Dankjewel. Vergeet u de donatiebox. Ik was docent economische faculteit met sociologie. En had de directeur van Deze was een student bij mij. Dus dat waren de eerste afgestudeerde economen met psychologie. En die zijn allemaal hier. En Loor vertelde ook hoe hij is getransformeerd van ouderwets naar helemaal digitaal bij de Surinaamse bank. Want hij is pas met pensioen gegaan. Dus wij zijn eigenlijk de vroegere generatie die voor het belangrijk deel ook een beetje heeft aangepast aan het digitale tijdperk. Van Ader.
Mensen, er zijn mensen hier die mensen van de studentencommissie van AdeKUS van u niet kennen. Dat was niet zo'n tijd, hè? We kennen iedereen. Nee, ik plaag jullie, maar leer ze kennen, oké? Nog een keer? Ik ken waarschijnlijk één van ze. Oké. Leer ze kennen, volgende keer ga ik bij jullie komen en vragen. Dan ga ik naar een dame hier die altijd in de post over Suriname en van als ze op zijn kantoor komt. En ze is bezig met Brokopondo, ze is actief. Je kan op TV. Vertel. Wat vind je van de avond? Het initiatief van zo'n Alumni. Maar dat is een reden, dat is helemaal goed. En de bedoeling is wat deze dames zegt, laten we ook veel meer de jongeren erbij betrekken. Ook de jonge afgestudeerden erbij betrekken. Helemaal goed. Jongeren van AdeKUS, als je er bent, zichtbaar zijn. Je kunt zin zijn. Mensen gaan het doorgeven. Marina gaat een late night exercise doen waarvan de DJ de begeleiding. Marina. Hier is het microfoon. En ik weet het laatst avond is, maar vandaag is zaterdag. Morgen kun je uitslapen. Ja, oké. DJ.